En bij een grote huldiging, vind ik, wordt vaak het Wilhelmusspel. Of hij dat niet kunt, lang zal zijn leven mag ook. Dus ik wil René nou vragen of hij tijdens deze huldiging zelf voor de muzikale noot wil gaan. Bijvoorbeeld het spelen van het Wilhelmus. Begin met een C, hè? En als nu, ik wil de eerste noot straks nog wel geven. En dat is eigenlijk een van de laatste uitdagingen die ik nog vandaag van u vraag, want de rest komt een andere keer. Ik zet het ding even in elkaar, ik ga straks zeggen dat het niet goed is. Alles wat je nu kreeg net mijn holen, maar deze heb ik toch nog wel graag. Hey, lappers Bast. Ja, ziet. Je moet met een D beginnen. Een D. Dat is 1-3. Dat is 1-3. Dus nou het Wilhelmus van... En dan een G. En dan wordt het op elkaar. Ik moet eerst even stemmen. Ja. En dan een G. B. B. Oh ja, klopt. En dan? A. Zeg even. Hey, jij bent nou een 2 voor 12 team, dus heb ik de noten al. Zeg maar één keer op nee beginnen. Ik ook niet, zover hij komt. En dan doe je even fantasie erbij. Ja, dan hebben we Chet Baker, jongens. Dat was het wel, dankjewel. Dankjewel.